Ik heb een verzoek gekregen van een kijker voor het maken van een rok. En het wordt zo'n model. Bovenkant is die strak en onderkant is die klokken. En het is een kort rok. Voor heeft u 2 koepnaden en achterpand. Achter doen we een rits plaatsen en deze heeft, als het goed is, komt hij ook op 2 koepnaden. En het heeft geen tailleband. Zo gaat hij worden. Wat ik ga doen is een basispatroon tekenen van een rok. En ik ga hem weer tekenen, maar dan op de genomen maten van mijn dochter. Ik ga eerst alle maten opschrijven. Ik heb de kniehoogte niet opgemeten, die ga ik straks berekenen. Dat is de zijlengte, neem je 101,5. Die deel je door 2 en daar doe je dan 5 centimeter erbij optellen en dat is dan 55 centimeter en 3/4. We hebben nu alle maten. Ik ga hem weer op 1/5 schaal tekenen. Bovenste stukje een streepje zetten en markeer hem als punt A. Daar 0 centimeter en hij moet 102,5 centimeter worden. Deze wordt punt C. Vanaf punt A ga je 18 centimeter naar beneden en dat doen we als punt B. En dan kniehoogte is 55 centimeter en 3/4. Vanuit punt C doe je dat naar boven en dit wordt punt D. En dat doe je als je je kniehoogte hebt berekend. Heb je hem opgemeten vanaf je taille, dan ga je hem ook vanaf je taille opmeten naar beneden toe. Vanuit al deze punten trekken we haakse lijnen naar rechts toe. Vanaf punt A gaan we onze heupwijdte uitzetten. We tekenen altijd een halve voor- en een halve achterpand. Dus we hebben de helft hiervan nodig. 103,5 deel je door 2. Kom je uit op 51,75. Doe je daar 2 centimeter erbij optellen. Dus plus 2 is 53,75. En dat zet je uit vanaf punt A naar rechts toe. En vanaf punt C doe je dan ook 53,75 uitzetten. Die 2 punten die verbind je met elkaar. Deze doe je A1, B1, D1 en C1. We willen nu de zijnaad erin getekend hebben. Je gaat deze lijn, die ga je door 2 delen. Kom je uit op 26,87. Ik ga hem afronden naar boven. En dan 26,9 doe ik. 26,9. En daar doe ik dan 2 centimeter erbij. Kom ik uit op 28,9 centimeter. En dat doe ik dan vanaf punt A naar rechts toe. 28,9 en ook vanuit punt C 28,9. Weer deze 2 punten verbind je met elkaar. En deze doe ik dan A2, B2, D2 en C2. We gaan nu de koepnaden in verwerken. Deze is 53,75. Dus we hebben gemeten 53,75 en we tekenen een halve pand, dus ik heb ook een halve taillewijdte nodig, 40 centimeter. Deze trek ik dan van die 53,75 af op 13,75 voor koepnaad 2 centimeter. Die trek ik weer van die 13,75 af. De zijnaden, die 11,75, die ga je door 2 delen. Kom je uit op 5,87. Ik rond hem weer af naar boven toe. 5,9.
En dan doe je daar weer plus 1 centimeter erbij. Kom je uit op 6,9. Die trek je weer af van die 11,75. Uit op 4,85. Dat is je achterkoepnaad. Ik kies ervoor om hier 1 koepnaad te doen. Wat we nu gaan doen is eerst de zijnaad verwerken. En dat is die 6,9. Die deel je door 2. Kom je uit 3,45. En dat ga je dan aan weerszijden van deze lijn ga je dat uitzetten. En hier ook 3,45. Maak je mooie heuplijn erin. Nu, achterkoepnaad ga ik vanuit punt A 7 centimeter naar rechts toe. En vanaf daar, die 4,85, doe ik hier en daar de helft ongeveer. 42 ongeveer zo. Deze punten doe ik nog even markeren. A3, A4, A5. Deze koepnaad vervalt. Vanuit die punt A5 trek ik een haakse lijn naar beneden toe. En ik hou hem op ongeveer 15 centimeter. En dan vanaf punt A4 6 centimeter naar rechts toe. En dan doen we daar die 2 centimeter uittekenen. En daar de helft van is 1 centimeter. Deze laten we nog even. Die gaan we zo weer verder verwerken. We gaan eerst de zijlengte doen. Achterlengte is 102,5 centimeter. En onze zijlengte is 101,5 centimeter. Dus ik ga hier 1 centimeter weghalen. En hier ook. Dan is je zijlengte gelijk erin verwerkt. Je voorlengte is 99 centimeter. Ga ik vanaf punt C1 aanleggen. 99 centimeter. En dan naar boven toe. Dit is je voorlengte. Eerst een klein haaks lijntje zo. En vanaf deze punt kan je mooi bijtekenen. Die middelste punt hier even overbrengen. Voor je koepnaad. Deze doe ik 8 centimeter. En hier weer die 1 centimeter. Nu hebben we onze basispatroon getekend. We gaan nu het modelletje hierin tekenen. Doe dat met een ander kleurtje. Het is een korte rok. Neem weer die 1/5 schaal. Ik doe hem nu ongeveer 4 centimeter boven de knie. Straks als die niet goed is, dan heb ik niet een heel erg kort rokje. Maar gewoon een acceptabel, mooi, keurig kort rokje. Deze 2 punten kan je nu met elkaar verbinden. Nu hebben we dus onderkant van een rok getekend. En willen deze naad hier willen we ook ingetekend hebben. Dit is het breedste gedeelte van je heupen. Ik zou hem dan 1 centimeter of 2 centimeter boven die heup houden. Dan loopt die gewoon mooi door. 2 centimeter vanaf die heuphoogte. Dus naar boven toe. Deze 2 lijntjes ook weer met elkaar verbinden. Dus nu hebben we deze onderkant van de rok. Die naad hebben we erin verwerkt. De koepnaden zitten erin. Achter komt een ritje. Hier zit hij gewoon strak mooi op het lichaam. En hier willen we hem klokkend maken. Ik ga deze zijnaad laten vervallen. Die komt niet meer terug op onze patroon. En ik ga deze lijn verdelen in 53,75 delen door 6. Kom je ongeveer uit op 8,95. Ik kom aan op 9 centimeter. Zo. Het is echt het model erin tekenen is kijk wat je als eindresultaat wil hebben. En dat ga je erin tekenen. Uit deze punten gaan we nu haakse lijnen naar beneden trekken. Als je het niet klokkend wil maken, kan je ook kort rok voor jezelf maken. Nu hebben we onze rok zo getekend. Ik ga deze ook nog een kleurtje geven wat straks geknipt moet worden.
weet je waar je moet zijn. En deze ook. Ik kies ervoor om deze koepnaad erin te verwerken. Ik ga hem echt stikken. Ik ga deze niet hierop vouwen. Is weer een andere techniek. Kan je naad ook even bijtekenen. Dan hebben we alles wat we moeten overnemen. Op patroon wordt dit open geknipt. Doe tot ongeveer hier. Hier, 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 hier. Deze gaan we ook knippen. Deze lijn hier is wat we nodig hebben. Wat ik nu ga doen is deze overtrekken. En ik heb daarvoor vloeipapier, zo doorzichtig papier. We gaan al die lijnen overtrekken. En dit is dan weer die nieuwe heuplijn. Zijnaden. En deze lijnen die we ook getekend hebben, die kniplijnen, die gaan we ook gelijk erin tekenen hier. We gaan nu eerst rondom uitknippen. Nu hebben we dit rondom geknipt. Wat we nu kunnen doen is deze deel ook knippen, los van elkaar halen. Wat je dan eerst moet doen, bijna vergeten, dit is achterpand. Ik ga hem afkorten. En dit is je voorpand, ook afkorten. Hier doe ik midden achter en dit is midden voor. Ook opschrijven, want straks ben je hem kwijt. En die koepnaden gaan we ook uitknippen. Nu hebben we deze geknipt. Moet voorstellen dat dit je patroon wordt. Ik ga hier een stuk stof nabootsen. Ik trek hier even een lijn. Dan heb ik een stofbreedte van 1,35 meter. Is stofvouw. Ik ga hier een haakse lijn tekenen. Voorstellen dat dit je stof is. En dan laat ik gelijk zien hoe je je patroon erop kan zetten om te knippen. En je stof is 1,35 breed. Die ga je door 2 delen, want we gaan een stofvouw maken. Dan wordt je stof, als je hem zo dubbel gaat leggen en dan weer die 1/5 schaal, 67,5 centimeter wordt die dan. En voor zo'n rok, het is een kort rokje, heb je afhankelijk van de wijdte van de onderkant, heb je ongeveer 1 meter nodig. 1 meter, doe maar 1,10 meter. Niet te zuinig zijn. Misschien wil je toch wel wat langer maken. Weer die 1/5 schaal. Dit moet je zien als ware grootte. 1,10 meter. Zo heb je dan een stuk stof. Deze doe ik ook gewoon helemaal mooi recht maken. Als je hem dubbel vouwt, je hebt een stof van 1,35 meter breed. Dus dit is nu een lap stof. Deze 2 punten kan je nu met elkaar verbinden. Dus dit is stofvouw en dit is dan de zelfkant van je stof. Zo heb je hem dubbel gelegd en we gaan onze patroon erop leggen. Dit moest zo geknipt worden. Dit is je voorpand en dit komt tegen je stofvouw aan, midden voor. Dus deze kan je zo leggen. En je achterpand, hij past er ook nog bij. En nu hebben we onze onderkant. Alle lijntjes die je hier ziet, die moet je open knippen. Dit gaan we ook in het groot tekenen, maar zo kan ik het beter uitleggen.
Ik ga die zijnaad weg laten vallen, want je ziet hem toch niet. En ik ga nog even een berekening maken. Je wilt de onderkant van je rok, wil je een totale wijdte hebben van ongeveer 200 centimeter. We hebben een halve pand getekend, dus dit deel je door 2. Dan is één kant 100 centimeter. Nu hebben we al een wijdte van 53,75. Dan gaan we die 53,75 gaan we van die 100 centimeter aftrekken. Min 53,75 kom je uit op 46,25 centimeter. Deze uitkomst die moet je dus verdelen 1, 2, 3, 4, 5 stukken. Dus die 46,25 deel je er weer door 5. Kom je uit op 9,25. Ik ga deze erop plakken. Het kan zijn dat je een stof hebt wat minder breed is. Dan moet je weer gaan spelen met je patroon. Hier moet genoeg nog naad overblijven. Dus dit is uw stof, hè, wat ik nu heb getekend. Middenvoor plak ik eerst. Middenvoor hebben we geen naad. Vanaf deze punt ga je die 9,25 ga je steeds, dan komt die hier uit. Dus dit is 9,25. Vanaf deze punt weer die 9,25 weer zo. Hier. En dan weer vanaf deze punt weer die 9,25 en komt die. Dus dit is ook 9,25. Deze is ook 9,25 centimeter. Vanaf deze punt ook. Vanaf hier. Dit is het patroon van zo'n rokje. Nog naden erbij, want ik heb hier geen naad erbij gedaan. Wat we de volgende keer gaan doen is hetzelfde patroon ware grootte tekenen. Ik zie u dan weer de volgende keer.